Ja, hé, daar zijn we dan. 2 minuutjes later dan gepland, want ja, de techniek liet ons toch weer eventjes in de steek. Maar we zijn er weer. Welkom terug. En kijk, ik ben niet alleen. Ik heb daar Lisa en ook Wiene weer meegenomen. Hallo. Dus wij zijn er weer helemaal klaar voor. We hopen natuurlijk dat jullie ook weer zover zijn. En dan nemen we jullie natuurlijk graag mee naar weer een andere diersoort vandaag. Hè? Want we hebben weer van allerlei leuks voor jullie in petto. Maar misschien eerst leuk om eens even hier rond te kijken. Want we staan hier midden in een van de pinguïnverblijven. Kijk maar eens even goed. Nou hebben jullie natuurlijk een tijdje geleden ook al meegenomen naar de Humboldt pinguïns. Maar hier staan we dan bij de Afrikaanse pinguïns. Dat is dan weer een andere plek in het park. Zo zijn er dus meerdere pinguïns hier in ons park te zien. Nou, ik ga de camera even voor jullie omdraaien, zodat jullie ook even mee kunnen kijken. Kijk dan maar eens goed, daar staan de eerste dan alweer. Nou hebben we wel wat visjes meegenomen, maar die zijn niet voor deze pinguïns, hè? Nee, inderdaad, die zijn niet voor de pinguïns. Die zijn weer voor een ander dier wat vis eet bij ons in het park. Ja, dat zijn er toch veel hier, hè? Dat zijn er behoorlijk veel, inderdaad. Misschien hebben de mensen in de reacties er wel een beetje een idee van. Hè? We hebben natuurlijk zeeleeuwen gezien, we hebben otters gezien, we hebben pinguïns gezien. En er zijn nog wat viseters hier in het park. Dus misschien weten de kijkers thuis wel. Welke zeedieren zullen we vandaag gaan bekijken? Nou, we lopen ondertussen door en dan ga ik eens even door de reacties scrollen. Want ondertussen zit er alweer een heleboel mensen te kijken. Nou. En dan gaan we eens even kijken of er mensen tussen zitten die ook kunnen raden naar welke dieren we dan vandaag gaan kijken. We houden het wel erg spannend. Ja, we houden het spannend. Ja, zeker. Maar toch alweer 70 mensen die ondertussen kijken. Wow, maar die durven nog niet zo heel veel te zeggen, geloof ik. Want die hebben natuurlijk al heel veel visetende dieren gezien hier. En dan worden natuurlijk wel een keertje wat moeilijker, hè? Nou, we gaan eens even kijken. Kijk, het zijn allemaal wat al een beetje kleinere visjes. De richting waar we naar lopen. Tieme en Bouke die hopen ondertussen op de aapjes. Maar apen die houden niet zo van vis, hè? Nee. We kunnen één ding verklappen misschien. Nou. Meestal kom je ze tegen in het water. Nou, maakt het nog niet of we het daar nou zoveel makkelijker van maken, dat vraag ik me af. Kun je moeilijk vis vangen, natuurlijk. Ja, het is wel een stukje lopen, maar we zijn alweer bijna op de helft volgens mij. En dan zijn we hier, hè. We gaan eens even kijken. Ik zie wel dat Eva en Sam weer aan het kijken zijn. Daan van 5, die zit samen met zijn moeder gezellig te kijken. Dat is natuurlijk ook hartstikke gezellig. En Eva en Sam die hebben het zowaar goed. En Stan die hoopt ook stiekem op de zeehonden. Ja. Ja. Het gaat heel erg de goede kant op. Ja. Nou, Mark die heeft het ook goed geraden. Dus inderdaad, we gaan vandaag kijken bij de zeehonden. Nou, dat is natuurlijk wel spannend. We hebben vorige week de zeeleeuwen gezien. Die zijn er nog een stukje groter. En dan zijn er een heleboel verschillen tussen die dieren en natuurlijk ook heel veel overeenkomsten. Want heel veel mensen denken natuurlijk dat dat een beetje hetzelfde is, een zeehond en een zeeleeuw. Nou, hoe dat precies zit, dat gaan we jullie natuurlijk straks allemaal uitleggen. Maar eerst gaan we hier naar binnen. We staan hier namelijk bij het zeehondenverblijf. Dat is zo'n hele grote plas water. Kijk maar eens even goed. En dan zien we daar de eerste al even nieuwsgierig dichtbij komen kijken. Nou, Wiener die gaat hier het hekje openmaken en dan gaan we eens even naar binnen. Ja. Misschien zijn jullie hier al wel eens vaker geweest als je het park bezocht. Want heel vaak, eigenlijk bijna dagelijks, dan hebben wij hier dus. Het staat er al, hè? Zeehonden safari. En dan gaan we met 2 verzorgers. Gaan we dan iets heel speciaals doen. Maar eigenlijk nemen wij jullie dan vandaag ook mee op zeehonden safari. Ja, wij vinden het natuurlijk best wel jammer dat we nu niet meer op zeehonden safari kunnen. Hè? Nee, want zonder die bezoekers is dat natuurlijk toch een beetje ongezellig. Dus wij dachten vandaag, we gaan jullie eens meenemen op die zeehonden safari die je dus normaal ook als bezoeker hier in ons park kan komen doen. Dus we lopen snel die kant op. En kijk, daar zien we de eerste daar al. Die komen toch wel nieuwsgierig even kijken. Nou, ondertussen, als jullie leuke vragen hebben over de zeehonden, stel ze natuurlijk vooral hieronder. Want ik zie al meer dan 200 kijkers weer, hartstikke gezellig. Dus stel ze hieronder in de reacties en dan gaan wij natuurlijk proberen die allemaal weer te beantwoorden. En eens even kijken hoeveel Lisa en Wiener dan wel niet weten over die zeehonden. Nou, dan maken zij het wel heel spannend hier. Dan komen we heel dicht bij het water. Ja, Willy-Janke gaat er niet uit glad, jongen. Een beetje gladjes aan het zien, hè? Grote stap nemen. De denk ik wel. Kijk eens. Hekjes dicht. Het wiebelt wel een beetje hier, zeg. Ja, want het moet wel veilig allemaal. Nou, moeten we nog naar het midden van het meer. Daar gaan we. De spierbal maar even laten zien, hè. Kijk, nou, dit zien we natuurlijk het liefst, hè. Ja, maar je hoeft niet nooit meer te sporten. Dus dit is onze dagelijkse workout. Nou, dan kijken we eens even om ons heen, want we gaan hier dus echt het water op. We staan eigenlijk op een soort bootje hier. Kijk, daar kwamen we net vandaan. Dus we staan midden op het water hier. En dan zien we onder ons al van alles bewegen.
En dan is het natuurlijk straks wel zo spannend om te kijken waar er dan de zeehonden boven komen. Nou, we hebben dus een hele emmer met visjes gezien net. Daar gaan we nog eens even wat beter naar kijken. En die zijn een stukje kleiner dan de vissen die we vorige week hebben gezien, hè? Precies. Wat voor vis hebben we, Bina? Nou, we hebben hier lekkere sprotjes. En die sprotjes zijn wat kleiner dan de haringen en de makrelen die we de vorige week aan de zeeleeuwen gevoerd hebben. Het heeft er eigenlijk alles mee te maken dat we die visjes hier moeten verdelen. Dat is eigenlijk een beetje een extraatje wanneer we op safari gaan. Als we hier een hele grote emmer zouden moeten verdelen, zouden de dieren veel sneller de aandacht verliezen. En dan zou die sessie veel korter zijn. Dus op deze manier kunnen wij proberen om de zeehonden zo lang mogelijk aan jullie te laten zien. Dat lijkt mij een goed idee om ze erbij te gaan halen, inderdaad. Ja, vind ik ook. Ja, zullen we dat gaan doen? Lijkt mij heel erg goed. Nou, dan gaan we ook eens even bij Lisa kijken hier. Gaan we even roepen? Ja. Want Lisa heeft er net zo'n grote emmer aan. Hi, goed zo. Okay. Nou, Sam van Vier die vroeg dan wat voor vissen zitten in de emmer. Dat hebben we dus al beantwoord. En kijk er ondertussen maar eens even goed. Goed zo. Dan komen ze lekker op hun plek liggen daar. Ze hebben ook allemaal een naam, hebben ze. Zal ik ze hem gewoon maar eens even voorstellen? Nou, doe er maar eens, want er wordt ook al gevraagd wat is de oudste zeehond die we hier hebben. Dus misschien kunnen we dat dan gelijk eens even gaan bekijken. Daar begin ik mee. Dat is deze vooraan. Dat is de meest donkere, maar ook direct de allergrootste. Dat is Lars. En Lars, die is 18 jaar oud. Zo zeg. Ja. En hoe oud kunnen ze nou worden? Nou, dan gaan we voor zometeen gaan we die vraag... Ik denk dat we daar zometeen iets meer over gaan vertellen. Oké. Maar Lars, die is de vader van Tess. En Tess, die zit daar. Kijk, ze gaat al iets omhoog. Kijk, gezellig naast elkaar. Ja. En dan hebben we nog Iluna. En misschien valt het jullie op dat Iluna, die heeft dus een iets dunnere snuit in vergelijking met Lars. En zo kunnen wij als verzorgers tussen dieren heel goed uit elkaar halen. Nou, zo werd er net ook gevraagd. Ik ga eens even kijken door wie dat was. Even terugkijken. Ja, Kobi die vroeg, hoe kunnen jullie zien dat het een mannetje of een vrouwtje is? Want ze lijken natuurlijk heel veel op elkaar, hè? Ja. Nou, als ze geboren worden, dan moeten we heel goed kijken. En dat moet dan onderaan de buik moeten we kijken van, hé, hoe zit het nou? En dan zie je toch wel een beetje een verschil tussen een mannetje en een vrouwtje. Maar zoals nu, als we volwassen zijn, dan zijn de mannen toch wel echt een stukje groter in vergelijking dan met die vrouwen. Nou is dat voor jullie vrij lastig te zien nu. Want ja, je ziet alleen de kopjes, zie je. Maar stel je bent een keer weer in het park, dan zou ik zeggen, kom eens langs. Want af en toe doen wij ook een strandtraining. En dan kun je de dieren dus volledig uit het water zien. Kunnen we ze nog dichterbij zien. Ja. Nou, we krijgen ondertussen ook de groetjes van Koen. Die kennen we natuurlijk allemaal uit andere video's. Dat vinden we ook hartstikke leuk. Hoi Koen! En dan zien we ook al wat andere vragen voorbij komen. Bijvoorbeeld, als het water nou bevriest hier, waar blijven die zeehonden dan? Want inderdaad, we staan hier in zo'n hele grote plas. En nu hebben we lekker weer. Kijk maar eens, het zonnetje dat schijnt heerlijk. Maar hier wordt het natuurlijk ook gewoon winter. En dan vriest dat best wel een stukje dicht natuurlijk. Ja. Wiener, zullen wij er een einde aan maken? Dan gaan we lekker vertellen. Prima, lijkt mij maar goed. Nou, dan hebben ze voor nu even genoeg gegeten. 200, klaar. 200, klaar. En dan gaan we nog eens even goed kijken naar jullie vragen. Dan kunnen we iets beter vertellen. Ja, precies. Ja, want er komen veel vragen binnen hoor. Ja. Dat is mooi. Daar houden we van. De vraag was, stel dat hier het gaat bevriezen, waar gaan de zeehonden naartoe? Ik weet niet of William het kan zien of inzoomen, maar anders lopen we er zometeen gewoon even naartoe. Goed idee. Want verderop, daar zie je een groen hekwerk en dat is de separatie. En die separatie, daar voeren wij ze dagelijks in. En dan proberen we het voor de dieren zo leuk mogelijk te houden, dat ze daar ook vis krijgen, dat het dus helemaal niet spannend is. Maar stel dat het zo hard gaat vriezen, dan kunnen we de dieren daar inhouden. En dan uiteindelijk blijft dat water open, maar ja, je ziet het al, we zijn aan het bouwen. Ja, we zijn aan het bouwen. Ja, ja. Nou, daar gaan we straks nog eens even wat beter naar kijken. Ondertussen vraagt Eva zich af hoe oud de oudste zeehond is en hoe oud de jongste zeehond is. Nou, de oudste die hebben we net al van dichtbij gezien, hè? Ja, dat is Lars. Daar hadden we Lars. En de jongste, die zwom bij Wiener aan de andere kant van de boot. Klopt. Ja, die is nu inderdaad weer weg natuurlijk, maar dat was onze Mila. En Mila, dat is een diertje van 3 jaar oud, dus dat is onze jongste zeehond. Nou, Mila is ook hier geboren, dus dat is ook wel leuk om te horen natuurlijk. Is de dochter van Lars weer? Ja, het is een gezellige familie hier, hè? En dan zie je en dan nog een mannetje langskomen zwemmen. Zullen we eens even spieken hier? Want ja, we staan natuurlijk nog steeds op het water hier. En dan zie je nog steeds van alles bewegen. En ondertussen vraagt Safira zich af, waarom hebben de vrouwen ook een snor? Ja, nou dat vind ik wel een goeie. Want kijk eens even hier. Nou. Een voorbeeld dat staat er, hè? Wiener die heeft zo'n mooie snor. Ik wel. Maar bij Lisa zien we die niet. Even uitleggen. Hoe zit het nou precies? Nou, een zeehond die leeft natuurlijk vooral in het water, onder water. En het water dat kan best wel donker of troebel zijn. En dan werken die ogen van een zeehond niet zo goed meer.
En wat ze dan dus doen, dan gebruiken zij hun snorharen. Die zijn ontzettend gevoelig. Die gebruiken zij om onderwater trilling te voelen. Nou, die snorharen die zijn net zo gevoelig als onze eigen vingertoppen. Het is zelfs zo, een zeehond heeft aan beide kanten 50 snorharen en boven zijn ogen nog een aantal snorharen. En daarmee kan hij dus zonder te kijken zien onder water. Ze kunnen eigenlijk zien zonder hun ogen te gebruiken. Dat is natuurlijk wel bijzonder, hè? En nou heb ik iets heel leuks. Wat je thuis kan proberen is, dan doe je gewoon een theedoek voor je ogen. En dan legt mama of papa legt wat snoepjes neer. En dan moet je dus maar eens proberen met die vingertoppen te zoeken waar die snoepjes liggen. En dat is toch wel eens heel erg lastig. Nou, toch? Vinden de papa's en mama's het toch een beetje jammer dat je geen fruit hebt genoemd, denk ik. Oh, moeten ja, het gelijk weer goed. Zo, en rozijntjes. Ja, en nou ja, goed. Heb je weer geluk dat Lisa jullie weer verwendt hier. Er wordt ondertussen ook gevraagd of er ook babyzeehondjes zijn. En dat is best wel speciaal. Want die babyzeehondjes worden eigenlijk allemaal in dezelfde tijd geboren. Hè? Wiener, kun jij er wat meer over vertellen? Dat klopt. Ja, zeehonden en zeeleeuwen, dat zijn dieren die het grootste deel van hun tijd in het water zwemmen. En daarom is het belangrijk om ervoor te zorgen dat wanneer je het water uit moet, dat dat een heel korte periode is. Ja, die gewone zeehonden krijgen dus jongen in begin zomer. En dat zijn jongen die hebben net zo'n mooie grijze vacht als dat hun ouders al hebben. En die zeehonden, die kleine zeehondjes, die kunnen dus ook heel snel alweer zwemmen. Ze kunnen met hun ouders mee, dan eten ze nog geen vis, eten ze of drinken ze melk bij hun moeder natuurlijk. Ja, dat zie je eigenlijk bij alle zeehonden en zeeleeuwen, dat die echt op een bepaald punt in het jaar op een plek gaan zitten. Een rots of een strand in het geval van de zeehonden. Daar krijgen ze hun jongen en dan kunnen ze heel snel weer het water in. Wat wel leuk is om te zeggen, heel veel mensen die kennen natuurlijk die schattige, pluizige, witte zeehondjes. Ja. Iedereen ziet die op televisie vaak voorbij komen. Nou, dat zijn zeehondensoorten die in de Noordpool voorkomen. Die hebben dus een mooie witte vacht om zich te camoufleren tegen de sneeuw. Onze tweede zeehondensoort, deze dieren, de gewone zeehond, komt in Nederland voor. De grijze zeehond die komt ook in Nederland voor. En die worden wel wit geboren. Hebben jullie ze al wel eens gezien? Nou, dat is natuurlijk best wel bijzonder, hè? Want we hebben vorige week gekeken naar de Californische zeeleeuw. Ja, die hebben we hier in Nederland natuurlijk niet, hè? Die komt dus uit Noord-Amerika. Maar deze gewone zeehond, zoals ze heten, ja, en de grijze zeehond inderdaad, die zelfs nog een stukje groter is, die komen ook gewoon hier bij ons in Nederland voor. En dan kunnen we hier natuurlijk heel dichtbij komen, maar of dat nou in de natuur ook zo'n verstandig idee is? Nee. Niet zo'n goed idee, nee, hè? Nee. Wij zeggen altijd blijf op afstand, want ze hebben toch tanden. En die dieren die vinden het toch vaak heel erg spannend, want die zijn de mensen niet gewend. En je kan eigenlijk kun je heel veel schade aanrichten, want stel moeder ligt daar met pup, dan kan die moeder zo schrikken dat ze toch iets sneller naar het water toe gaat dan die pup. En dan blijft die pup dus alleen achter. Ja. Dus wij zeggen blijf op afstand, bekijk ze bijvoorbeeld met een mooie verrekijker, dat kan. En wil je ze dan echt van dichtbij zien? Nou, dan moeten we nog heel even wachten tot de coronatijd misschien over is. En dan kun je dus weer naar dierentuinen komen om ze echt te spotten. Nou, en het leuke is dus dat de bezoekers hier ook gewoon elke dag met ons mee kunnen op dit vlot. Op dus die zeehonden safari, om ze allemaal van dichtbij te gaan bekijken. Nou, Anke die vraagt ondertussen nog waarom ze die mooie stippen hebben. Vind ik ook wel een goede vraag eigenlijk. Net als bij de pinguïns eigenlijk. Precies. En dat is eigenlijk ook net een beetje als bij onze haarkleur. Ze zien er eigenlijk allemaal net wat anders uit. Ja. Ja, de gewone zeehond, dat is, Lisa zei het straks al eventjes, de mannetjes en vrouwtjes zijn heel moeilijk uit elkaar te houden. Want die kleuren van die dieren die verschillen eigenlijk niet heel erg tussen mannetjes en vrouwtjes. Maar die grijze zeehond, dat is wel even leuk als we het toch over vlekken van zeehonden hebben. De grijze zeehond die verschilt wel degelijk. De mannetjes en de vrouwtjes die verschillen ontzettend van elkaar. Een mannetje is een stuk groter. Dan moet je denken aan toch wel een 350 kilo maximaal. Zo zwaar? Ja, en dat mannetje dat is donker met lichte vlekken. Okay. En het vrouwtje, dat is licht met donkere vlekken. Dus dat is precies tegenovergesteld. Nou, zo kun je ze dus toch weer goed herkennen. Mooi uit elkaar houden. Nou, we gaan ondertussen weer terug naar het vasteland, denk ik, voordat we al te misselijk worden op het water hier. Nou. En als jullie nou verder nog vragen hebben, stel ze natuurlijk vooral. Ik zag bijvoorbeeld ook de vraag voorbij komen, trainen jullie ook de zeehonden? En zo ja, hoe? Nou, dat is misschien wel leuk om daar straks op het strand nog eventjes kort op terug te komen. En Safira van 10 die vraagt zich af, kunnen ze ook met elkaar praten? En dat is wel een leuke vraag, want ik zag net ook al een paar keer de vraag, kunnen ze nou ook geluid maken? En we hebben natuurlijk vorige week die zeeleeuwen zo ontzettend hard zien brullen daar. We hebben zelfs een paar stoere papa's gezien die dat na durfden te doen. Precies. Dat durfde niet iedereen zich aan te wagen, maar een paar durfden het toch aan. Maar de zeehonden die maken niet zoveel geluid, hè? Nee, niet zo heel veel geluid. Tenminste niet met hun mond, zoals een zeeleeuw dat doet. Een zeeleeuw hebben we gezien, die brult echt. Die maakt geluid zoals wij dat ook maken. Ja. Een zeehond kan dat ook. Dat is een beetje een brommerig geluid wat ze maken, vooral binnen monds. Maar zij gebruiken vooral hun vinnen en hun buik om daarmee geluid te maken. Ze slaan met hun vinnen slaan zij heel hard op hun buik. Dat is een geluid dat onder water heel ver draagt. En zo communiceren praten de mannetjes met elkaar. Van, hé, dit is mijn groepje dames, blijf jij even weg. En aan de andere kant is het zo, wanneer zo'n zeehondenmannetje heel stoer en sterk is,
dan maak je daar dus heel hard geluid mee, waardoor de vrouwtjes weer naar hem toe komen. En dat is eigenlijk de manier waarop Zeeland met elkaar praten. Ja. Dat is echt een beetje trots op je borst kloppen inderdaad. Kijk, het is net een echte Zeeland, hè, die wienen. Ja, ja, lijkt erop. Maar een pupwienen, ja, die kan wel een geluid maken. Klopt inderdaad. Ja. Ja, want we noemen ze niet voor niks, de huilers ook wel. Dus ze maken een best wel gek geluid. Ik ga het ook niet nadenken. Nou, ik had toch even de hoop. Koen hier, maar ja, ja, zo Koen zou het wel ja. Koen missen we toch nog een beetje. Moeten we dat toch nog maar even te goed houden dan, hè? Maar dat geluid, dat maken de baby's precies, zo om eigenlijk te communiceren met de moeder. Nou, wat ook even leuk is om te zien. Ik kijk ondertussen ook nog even naar de vragen. Eventjes kijken. Ik zag net een paar mooie voorbij komen namelijk. Kunnen de zeehonden ook boven water bijvoorbeeld? Nou, dat vond ik wel een goeie. Want kijk maar eens even goed. We staan hier dicht bij de rand van het water. En dan zie je dat ze al een beetje daar in de rand gaan liggen. En zo kunnen ze dus ook niet zo goed als een zeeleeuw weliswaar. Maar wel op het land komen. En dat doen ze dan echt een beetje door op hun buik heen en weer te hobbelen. Nou, we staan hier dus op het strand van de zeehonden. En wat leuk is voor de mensen die hier vaak komen. Die zien hier misschien al dat er het een en ander veranderd is. We hebben hier namelijk een overkapping geplaatst voor de zeehonden. We zijn hier namelijk bezig met ook een overdekt gedeelte binnen het zeehondenverblijf. Met ook een mooi bad daarin uiteindelijk. Waarin we dan bijvoorbeeld de pasgeboren zeehondjes samen met hun moeder. Of als er een keer een diertje ziek is. Dat we die daar veilig even apart van de groep kunnen zetten. Ja. Want kijk maar eens goed. Ze hebben hier dus lekker de ruimte. Het is een grote plas. En dan zie je toch dat ze nieuwsgierig nog even komen kijken daar. En nou, dan hebben we al... Is er eigenlijk, kijk maar eens heel goed, voortdurend beweging in het water. Ze blijven lekker rondzwemmen, hè? Ja, en het is op sommige plekken ook best wel diep. En daardoor zal het dus deze hele plas zal niet zo snel bevroren. Nee, want de zeehonden die blijven bewegen en daardoor blijft het water dus eigenlijk open. Ja, nou ja, goede vraag inderdaad. En we hadden het net natuurlijk over die training. Daar kregen we net een goede vraag over. Ja. Nou, wat jullie hier dan mooi zien, dat zijn al die stenen op de rij. En daar heeft eigenlijk... Net als jullie op school misschien, elke zeehond zijn eigen plekje. Nou, dan kunnen we ze dus ook vragen om dan netjes met een van die flippertjes op een steen te komen liggen. En nou, misschien kunnen jullie nog even uitleggen wat we daar dan precies doen. Want daarmee proberen we eigenlijk die gezondheid weer te controleren. Hè? Ja, net als dat jullie hebben gezien bij de zeeleeuwen. Controleren wij elke dag of de zeehonden dus gezond zijn. En zo kunnen we kijken als die hier op het strand liggen van... Hey, zien bijvoorbeeld de vinnen er goed uit? Ziet het gebit er goed uit? Zien de achtervinnen er goed uit? Maar ook kunnen wij zien, jullie zeiden het al, dat als er, stel er is er eentje drachtig, dan kunnen we zo heel goed zien, hey, wordt de moeder iets dikker of niet? En het leuke is, bij de gewone zeehond bevallen ze meestal in de maand juni. Dus je kan je wel voorstellen, wij hebben hier een grote groep zeehonden. Nou ja, die zijn dus bijna allemaal geboren in de maand juni. Alleen Mila, die was eind mei. Kijk, een beetje uitzonderingetje hou je toch, ja, hè? Uitzonderingetje hou je toch, ja. Nou, ik zag ook nog de vraag of ze nou net als dolfijnen van die leuke kunstjes kunnen doen. Maar dat leren we ze hier eigenlijk niet, hè? We leren ze hier dus eigenlijk alleen maar de dingen om de gezondheid te kunnen controleren. Precies. Ja, inderdaad. En nou ja, om even op kunstjes terug te komen, hè, kunstjes zo noemen we dat eigenlijk niet meer. Dolfijnen kunnen hoog springen. Een zeehond die kan dat zeker ook. Dat doen ze in het wild, doen ze dat ook. Dan maken ze hele mooie snelle bolksprongetjes. Dat doen ze wanneer ze aan het jagen zijn. Dan zijn ze een stukje sneller. Of wanneer ze achterna gezeten worden door bijvoorbeeld een haai of een orka. En wat die zeehonden doen, die maken die boogsprongen. En op het moment dat ze in de lucht hangen, dan kunnen ze omdraaien. Zodat ze heel snel bochten kunnen maken, zodat ze die haai of die orka kunnen wegleiden. Dus ze kunnen wel zeker springen. Hè? Dat is natuurlijk het meest bekende gedraging wat een dolfijn doet. Zeehonden kunnen dat ook, maar dat hebben wij ze hier niet geleerd. Nee. Nou, de laatste goede vraag die binnenkwam, dat was eventjes kijken wie hem stelde. Als het heel koud, ja, Job die vroeg dat als het heel koud is, hoe houden ze zich dan warm? Warm. Nou, ja. Vind ik een goede vraag. Een hele goede vraag. Ik zie dat William en Lisa hebben een jas aan. Hè? Die hebben meerdere lagen aan. Ik heb alleen een trui aan. Een zeehond heeft dat eigenlijk ook. Die heeft een hele dikke speklaag. Een soort van winterjas als het ware. Als het herfst wordt, gaan de zeehonden lekker veel eten. Dan zie je ook dat ze hier veel meer gaan eten inderdaad. En dan krijgen ze dus een onderuitse speklaag. En die speklaag die zorgt ervoor dat de dieren lekker warm blijven. En als het dan weer zomer wordt, dan gaan ze veel minder eten. Dan zien we dat de zeehonden vaak een beetje luier worden. Hè? Als het zo'n mooie zonnige dag is. En dan vallen ze dus weer af. En in de winter, in de herfst komen ze weer aan.
En zo gaat het eigenlijk maar door. En de vacht van een zeehond is niet zo heel dik en daar houden ze zichzelf eigenlijk niet warm mee. Het is echt vooral het onderuit spek wat ze. Dus we geven ze gewoon in de winter ietsje meer vis. Precies. Ja. Net als bij de zeeleeuwen dus eigenlijk. Ja. Nou, hele leuke vragen weer allemaal. Er komen nog heel veel meer andere vragen binnen, maar die gaan we dan bewaren tot de volgende uitzending. Want we hebben ook nog iets belangrijks te melden, hè? Uiteraard. Kijk, want de vorige video die was weer vaak gedeeld. Jullie zagen mij er al mee lopen. Jullie hadden van Koen een mooie opdracht gekregen. En daar krijgen we weer heel veel mooie reacties op. Ja, dat klopt. En we gaan bekendmaken wie hem gewonnen heeft, hè? Ja. Nou, deze mooie aap, die is voor Niels Jongendijk. 6 jaar oud. Dus wat jij mag doen, is even je papa of mama, die mag je een beeldje laten sturen. Net als eigenlijk alle andere winnaars hebben gedaan hier voorheen. En het e-mailadres is receptie@aquazoofriesland.nl. Kijk, ze weten nog. Hartstikke mooi. Hartstikke goed. Ik ga de camera even omdraaien, dan kunnen jullie mij ook nog eventjes zien. Want het is natuurlijk alweer vrijdag. Ja. Deze, daar moeten jullie dan natuurlijk nog eventjes op wachten. En Lisa die heeft jullie natuurlijk net een mooie opdracht gegeven om te kijken hoe je die volgende mooie knuffel kan gaan winnen. Maar ik heb een nog veel leukere opdracht weer. Ja, ze hebben de tijd in het weekend. Ja, hè? Dus, het is een lang weekend ook. Hè? Ik bedoel, het Pasen natuurlijk. Nou, ik ben benieuwd. Ja. Die zeehonden, die komen wel op een hele aparte manier het land op. Die zeeleeuwen, die hebben hele grote vinnen. Daar lopen ze op. Maar die zeehonden, hoe noemen we dat, Wiener? Ja, dat noemen we het hobbelen of het bobberen. Er verschillen de meningen een beetje over. Ja. En dat doen ze op hun buik. Want de zeehond die kan niet lopen zoals een zeeleeuw dat wel kan. Maar dus eigenlijk zonder je handen en je voeten te gebruiken. Ja, precies, inderdaad. Dus zie maar eens je voor te bewegen via een filmpje. Wij zouden dat heel erg leuk vinden. Precies, ik vind dat wel heel leuk om te zien. Nou, zo zie je man, met een klein beetje meer moeite, dan maak je toch nog even net wat meer kans op die knuffel natuurlijk. Ja. En wat ook wel leuk is om te vertellen, want we gaan natuurlijk het paasweekend in. Precies. En daarin gaan we op maandag natuurlijk gewoon weer door met een nieuwe video. Maar daarvoor gaan we zondag alvast een nieuwe opdracht op onze Facebookpagina zetten. Dus vinden jullie het leuk om daaraan mee te doen? Hou dan vooral onze Facebookpagina even in de gaten. Druk even op die like-knop, dan krijg je al die meldingen als eerste mooi in beeld. En wil je dus kans maken op die volgende knuffel, vergeet dan ook niet om deze video weer eventjes te delen. Want dan maak je dus de meeste kans om hem te kunnen winnen. Nou, voor nu alvast een heel goed paasweekend. Ja, fijn paasweekend. Geniet ervan met z'n allen en dan zien we jullie heel graag weer terug op maandag. Doei doei! Doei, doei. Dag allemaal!